nooit meer je eigen toetsen of flitskaarten te hoeven maken. Een compactere theorieles waarbij je wel alle doelen behaalt. Meer betrokkenheid en interactie bij je leerlingen. Check dan deze video. Want wist jij dat TakeItEasy helemaal is vernieuwd? Met superveel extra's. Maakt het allemaal nog makkelijker voor je. Dus neem lekker een kop koffie of thee en gun jezelf heel even een relax moment door deze video te bekijken. Dit levert je gebruiksgemak en nog meer plezier op. Jasmine and Noah, your drawers are a mess. Vinden jullie de nieuwe filmpjes ook zo leuk? Ze sluiten nog beter aan op de belevingswereld van leerlingen. And we can throw all the small pieces of paper into the bin. En ze zijn interactief. In plaats van vertellen over de ervaringen van pizza's maken, vragen ze nu... Can you make pizza? Raise your hand if you can make pizza. Pizza! Oké, dit is echt handig, want je kunt voortaan als leerkracht zien welke onderdelen je minimaal nodig hebt om je les tot te behalen. En je kunt dan op maat, naar wens, extra onderdelen aanklikken. Zo kun je voortaan jouw Engelse les helemaal afstemmen op de behoeften van jouw groep. Voor groep 5 en 6 zijn eenvoudige woordjestoetsen toegevoegd. En voor groep 7 en 8 zijn de toetsen helemaal herschreven. Zijn ze ook wat makkelijker geworden? Want die oude toetsen moest ik altijd aanpassen omdat ze zo lastig waren. Jazeker, kijk even mee. Yay! Naast dat er nieuwe digibordsoftware beschikbaar is, zijn er ook veel nieuwe extra's toegevoegd. Voor de onderbouw, bijvoorbeeld flitskaarten, kijkplaten en vernieuwde liedjes. En er zijn fysieke woordkaarten beschikbaar. Ik begreep dat daar namelijk heel veel vraag naar was. Ja, want die kun je echt voor heel veel verschillende doeleinden gebruiken. En voor de bovenbouw hebben we ook echt hele leuke dingen gezien. Ja. Wij noemen... Handleidingen voor de onderbouw nu gratis te downloaden. Kant-en-klare WRTS-lijsten. En hele nieuwe werk- en antwoordschriften. Oftewel, het vernieuwde TakeItEasy zorgt voor... Een tijdsbesparing voor mij als leerkracht. Meer betrokkenheid van de leerlingen bij de lessen. En kwalitatief betere Engelse lessen. Succes collega's!